Hoi vat! Mijn ding! De meeste mensen gaan op het moment simmervakantie, maar de burgemeester Oegele Brouwer is volgens mij druk bezig met een putje. Oegele Brouwer, zurk ik nou goed? Ben je hier verkeersbeeld nog een schemaatje? Ja, vakantiebaantje. De simmerdags doe ik dat alle dagen wat door. En ze van de morgen ze vregen was maar een paardje uit een bordenskind te maatje. Doe je al vaker simmerputjes? Ja, en toen ik burgemeester ben, doe ik dat simmers 2-3 weken. Nou, ik heb bij boeren in het put staan. Ik heb op het pannenkoek west van een zwaarinstelling. Ik ben bij de rottenbestuurder Henkie Wening op Paardwest. Het kind sta gek net, of ik niet mooi. En dit hier ga ik er wel een stuk persoon achter. Stier ik op een bepaald plak. Waarom hebben we dit plak uitgekozen? Nou, zo, dit is wel mooi, want dit is precies de grens mijn Westerkwartier. Verderop zit mijn collega uit van de Tuk, die gaat ik even mooi. Er is een vriendschap ontstaan op dit plak. Dit is precies de grens tussen beide gemeenten. Dus ik kan zijn als je buurt de gemeente uitgeeft, dan moet de bordjes er een beetje keer. Jouw stapje in 2024, is dit jouw nieuwe baantje of hoe maak ik het zien? De zilveren nieuwe baan komen, daar ben ik eigenlijk wel wist van. Als de vakantiebaantjes terug, dit jaar wel bij het burgemeesterschap, vind ik. Dat is mijn inschatting. Ik denk dat ik Ankem Simmerdags lekker even doordingen. Misschien wat varen, misschien wat kamperen, hetzelfde wel. Ik zal jou net verder storen. Succes met het schemaatje van het verkeersbeeld. Ja, we gaan weer verder.